Dit nummer is gearrangeerd door Hein van Maarschalkerwijk. Hij zit hiervoor met klarinet en pet. En iedereen kent het wel. Een paar jaar geleden is, of een tijdje geleden is het weer opnieuw uitgebracht door, weet u ook vast wel, Joyce en Linda Douglas. Die daar, natuurlijk, die hier heel bekend zijn. Degene die dit geschreven heeft, Padou Lampe, heeft ook het volkslied van Aruba geschreven. Direct daarna wordt Attardi gespeeld. Ook bekend bij iedereen hier zo. Attardi van Rudy Platen. En in dit geval ook gearrangeerd door Hein van Maarschalkerwijk. Nou, iedereen kent het, dus ik hoef daar verder niets over te zeggen.